Fjouwer weekend, fjouwer festivals, fjouwer kandidaten in een estafette van feest. Is een oorfestival als die eigen echt niet on? Of is het eens hartstikke vet? Dit is Festivette. Snitswieken is gezellig iets, volle biertjes drinken, vreemd eten en raar wekken worden. En wat maak je nou echt net van op de Snitswieken? Nou, dan is absoluut nuchter huis te gaan. Het ziet er heel gezellig uit, maar de muziek zit net lood in de hand. Belangrijk is het polootje, Check, beetje strak, zwarte broekje, check, check, de check, check. sneakers en eventueel de mooie pet. Check. Melle, ziet er hartstikke leuk uit die kleding, maar daar moeten we iets van doen. Ik wil even een Sneekweek proefmaatje. Maatje, doe maar een zeilkakker voor mij. Dobbe. Dit wordt het. De Sneekweek outfit. Is zeker dat het niet past? Dit past die. Is zeker dat het niet keert? Het stiet die net. Dan ben we het naar heroïne. Tada! Geweldig. Ik ben een zeilkakker. Ja. Ik viel me als Pieter Wilkens in de clip van het doel is. Wat is er nou zo leuk aan die roegenfeesten? Een metalfestival had een bepaalde ambiance, een bepaalde sfeer. Iedereen is er maar een ander. De kist er alleen nog in, maar de beste nooit alleen. Er komt denk ik wel een pruttige man hoe het algemeen. Pruttige zwarte kleren en van die opdrukkende t-shirt, pruttig lang hier. Wat was nou echt net van? Echt not done op Into the Grave is leensziekje. Een metalhead die herkent, ja, die luistert naar metal, maar dat just op mijn afstandje just net wat er op zijn neer op hem had. En die had qua kleren had hij vaak stevige schoenen, Check. heel vaak een spikerbroek, een zwart shirt, maar een opdruk. Al lang hier, maar een keer op kop, dat werkt ik. Succes! Nou, dankjewel Melle. Daar Mikey? Daar maar is team. Tada! Tada! Wie kent ze weer voort? Mooi. Wat is er nou zo leuk aan Imaginarium? Oh, de verschillende mensen en de sfeer. Dat iedereen elkaar accepteert zoals ze zijn en zoals ze komen. Ja, we gaan een hele festival rondbeleven. En wat is een vooroordeel? Ik denk dat heel veel mensen die nog nooit naar zoiets zijn geweest, dat ze het zweverig vinden. En de outfit? Ik heb glitterschubben, Check. zo'n buideltje en er zit een echt mes aan. Check. En middeleeuwse schoenen. Check. Dat is een vikingketting, de hamer van Thor en die geeft kracht. En ik vond op straat een veer, dus die heb ik in mijn haar gestoken. We hebben wat voor je meegenomen. Oh, dit heb ik on. Precies, nou ik ga mijn best doen. Ja, denk op het zwart. 1, 2. Tada! Wow! Ja. Amazing!